Ik heb altijd respect gehad voor iemand die in staat is om een bedrijf op te bouwen. Ik heb altijd respect gehad voor mensen die met energie en inzet en overtuigingskracht iets opbouwen. Ik ben daar bij die fabriek opgegroeid. Ik ben opgegroeid met achterlichten en mijn fabrieksgeuren en mijn fluit die om zo'n uur ging omdat dan de man beginnen moesten. Ja, want je maar een hele beetje stroom zo vol mogelijk jacht probeert te maken. Iedereen die er voorbij liep, die denkt bij hemzelf van spanning. Ja, oh ja, nou, die wijn je zeggen. Nou, het is wat anders dan een naamplaatsje, want het is echt een bedroeg. Spanninga Metaal BV is een jouster bedrijf. Maar nemen weet het eens. Het stiet ik wat efteral. Lieke Goort is Spanninga uws voorbeeld van de oervloed aan familiebedrijven die het Friesland kennen had. En we kennen ze uit de pennen, Halbertsma, Oreel, Helma, Douwe Egberts en nog volle meer. Douwe Keizer, hij wie jedderbaas van de Frieslandbank en de Kamer van Keephandel, die had een proefschrift gekregen over familiebedrijven. Kijk, van ouds, dan ga ik toch terug naar de, laten we zeggen, de 19e eeuw toe. Toen waren natuurlijk familiebedrijven, dat was het totale beeld. En daar kwam in de loop van de 19e eeuw pas verandering in, doordat de naamloze vennootschap kwam. Wat dan vaak toch nog familiebedrijven was. En in Friesland de coöperaties. En misschien kun je van een familiebedrijf pas spreken als de volgende generatie er ook nog in blijft en de daaropvolgende generatie. Maar familiebedrijven hebben eigenlijk altijd het economische beeld in een regio als Friesland bepaald. Lieke Goort ben ik weer verdwongen. Al zoveel familiebedrijven in Friesland die boven een bepaalde grootte uitkwamen, die zijn eigenlijk al vanaf de 80e jaren zijn die in andere handen overgegaan. In Friesland wieren altijd meer familiebedrijven als één oors. Dat was het wel, maar ik denk dat er nu geen sprake van is. In Nederland, regionale verschillen in economie, die zie je toch meer en meer verdwijnen. Ik vind een bedrijf als Oreel vind ik een prettig bedrijf. Helma in Halm, met die familie die dat toch altijd weet op te brengen. En Spanninga dan? Spanninga is een bedrijf wat je eigenlijk buiten alle mediadrukte en aandacht altijd heeft bestaan en heeft overleefd. En ik ken de personen niet, maar ja, het heeft wat dat betreft heeft het vind ik een hele goede staat van dienst. Het bedrijf Spanninga Metaal waar oprichter toch Hotse Spanninga. 12 lieds ben van hem die vertellen u erover. Fijke, de Joerdijske baas van het bedrijf. En Rijtse Spanninga, die het zat je wit in de horeca te lanen kwam is. Maar daar gaat het net om. Het gaat om het familiebedrijf en de groenlister daarvan, Pake Hotse. Dan gaan we weer om naar Pake Hotse Spanninga. Wat wist u nog van Pake Hotse? Dat er doof hier. Doof? Ja, hij weer doof als een kwartel. Hij hier zo'n mooi badje achter op een fiets. S-H. Wat ik later pas ontdekte dat dat slecht horend weer. Maar als ben dat wist hij weer doof. We moesten alles opschroeven. En mijn oudste zus, Joke, die weet nog dat je kon, tegen bij het eer kon je nog, als je echt goed inrazen, dan kon je nog wat zeggen. Maar ik ken het net ooit weten dan het Pake echt doof hier. En dan moest ik altijd nog weer er nog ergens in de werkplaats, want je altijd nog in de werkplaats aan het prutsen. Nou, ik denk maar in de bankwerkerij zouden we dat vroeger zijn. En dan weer maar die bellen bezig, want die maken er vooral op wijs bij, maken er al bellen. En dan kwam ik binnen en dan denk ik, nou maak hem net, hij maakt net schrikken, best wel. Dus dan moest ik echt gewoon echt zeggen van, Pake, hier ben ik? Ja. En dan, oh, hoi jongen. Ja, doof. Als je een hype in mijn Pake wie met hier in de Mestred op de Jouwer.
En die treis van en een dochter die trouwde met mijn goudsmit. Dus een vrouw in de familie die goudsmit worden. Maar ja, toen kwam de crisis hier en ja, toen werd er net zoveel meer in goud te verzinnen. En ja, toen is mama fietsverlichting begonnen. Indrukwekkend. Een man waarvan je seizoen van, ja, wie mijn pagen natuurlijk. Dus, maar dat wie ik een man waarvan ik vond dat ik zegt chin op. Ja, misschien autoritair. Ik denk het wel. Wil ik eigenlijk als bijna net zo goed maken. Maar wie won hier? Hij liep gewoon een prot op Churchill. Hij hier altijd die bal hier erop. Een mooi gematteerde Argo sigaar. En statig, altijd een truiendelig pak aan. En ja, statige man. Ja, daar kwam hij binnen. Hij was eigenlijk goudsmid, maar daarvoor had hij 3 jaar in Amerika zitten. En had hij werken bij Tiffany's en Broadway in New York, had hij in Philadelphia zitten. En had hij nieuwe technieken jongen. Innovatieve technieken die er hier toen nog net waren in Europa. En maar deze techniek hoe hij iets maakte wat beter weer dan de muntmeester van in Utrecht. Die de gouden tientjes maken. En toen had de koningin zijn, was het zo mooi dat hij na 4 jaar hier van het bestaan van het bedrijf wordt het al koninklijke. Dus een unicum. Een bedrijf wordt koninklijk 100 of 150 jaar. En dit weer dus naar 4 jaar al. Dus ik heb het zien in het gekregen, ja. Alleen omdat er dat ding maken. Ja. Goh. Ik begon met achteraf, dat waren een jongetje in 34 verplicht in Nederland. En ja, dit ben ik een van de eerste. En ja, dit zijn de beroemde knobbeltjes, zou ik maar zeggen. Ja. Iedereen wel kent. Die werken nooit. Nou ja, als je het tritsje er net aanzet, dan ding het lampje tik net. En dat is meer ding zo. Dit zit onder de trapers? Dit zit onder de trapers. Dat is een uitvinding nog van uw Spaken. Dat hier direct pedaalreflectoren. En later is dat natuurlijk geïntegreerd in de pedaal. Hoe kom je hem dan in de ontwikkeling in een fabriek daar dit soort achterlichten? Nou, dit is dus een heel stukje geschiedenis van Mercedes 80 hier. Wat verhoor je dus? Zij is verhoord. Dit is allemaal metaal, je gaat steeds meer naar de kunststof daar. En er is ook steeds meer, dit is de eerste vormen van integratie. Dit is dan van Gecel en dit is van Batavus. Maar ja, je begint ook steeds meer moderne vormgeving. Dat wordt steeds belangrijker, samen met integratie, in een fiets. Ik bedoel, er zijn in de jaren 50 bedrijven in Nederland die fietsverlichting maken. En er is nou nog eigenlijk maar in oor. Waarom begin je met fietsachterlicht? Heb je dat ooit ontdekt? Waarom wil je daarmee beginnen? Nou, een gat in de merken. Ik bedoel, er wien waarschijnlijk weinig mensen die achterlichten maken. En hij wie technisch, hij goede mensen om hem heen die hem direct bij helpen. En ja, de man hier Geurt, die hier leeft, die ging naar het buitenland daar om die speciale glasjes maatje te letten. Die waren dan helemaal mooi in prismahoekjes sliepen. En bij de recenten nooit kreeg, heb ik nooit begrepen, maar hij had het altijd in rijden. Wat heb je hier net voor zin? Niks, helemaal niks. Ik weet nog wel dat mijn hype me vroeger vertelde. Dat hij zei van, 1 keer in de week vlees, dan wie het al heel wat. Maar voor de rest niks. Nee, ik geloof dat de diaconie er wel aan het doorwest is. Toen we in Kaplan, dat we nou, het huis ervan, dat we van Jitten Messing. En Messing lijkt wel een beetje in de buurt van goud. Dus het weer wel metaal. Ja. Het moesten kunststukjes op hemzelf wezen. Ja, alles wat hij maakt, dat moest dan eigenlijk dan poetst worden. Zelfs ook omdat hij bijvoorbeeld de fabriek van Gaasta, nou Batavus. En hier ze alle vette handen en dan zetten ze het zelf op fiets. Nee, het moest hier als je wieltjes moesten er door. Het was van komen in dat bedrijf. En dat moet je even analyseren hoe dat ziet. De oudste omgekeerd, die ziet in Science, die in Indië, die in Indië zitten, die hier een slim ongeluk hadden, die voer al. Dan hier is Lolle, dat wie de jongste, die voel ik al, want die wie te jong. Dan hier is tante Ipi, tante Ipi wie een vrouw, ja, voel ik al in die tijd, geen optie. En dan waren er nog 2 uur, dat wie een Jeppe en dat wie een Gatse. En die 2 die hadden die.
En ik heb was vregen aan die woorden en vond je hem dat ik slim. Ik heb dan ook Geert was vregen aan hem lollen. Dan wie het even een tijdje stil. Maar hij is goed redden, zo. Omke Jeppe, dat wie echt een commerciële man. En nu zei hij weer meer een technische man. En dat vulde hem kan er goed aan. Niet verkocht het en oren maken het. Ja, hij zit in de fabriek en Omke Jeppe zit op kantoor. In de boeken. En ja, helaas is die al heel betierd staan in het Ware Zandhoog. Ja. Maar vergeet net dat de mensen die daarna komen binnen, dat mijn omke en mijn heid en mijn neef die er nou in zit, ja, dan ben ik mannetjes putters. Die hebben het natuurlijk trots hebben. Dat jongetje, 74, wie het echt een lokaal bedroken. En dat is naar nationaal gegaan en daarna internationaal. Nationaal, er is net een achterluchtfabriek in Nederland. Er is nog Wollingen, maar die let 100% alles maatje in Frankrijk. Dus, ja. Dus je bent de enigste. Eigenlijk zo, ja. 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 Nou ja, ik kon dit net lid, dus om dit centrum lid, dit is de VP1. Dat wie een Ikkenoctrooi, dat wie de eerste Champions 7. En die ben je hier ook gaan maken. En dat bent al een mooi ding, no? Ja, dus je maakt het net alleen een fietsachterlucht. Nee, maar ja, we hebben zelfs krantenbakken maken. Maar Het maakt het niks uit. het wie mooi. IJzerwerk, altijd IJzerwerk. En dan... In die jaren wel. Ja, toen weet ik nog net voor kunststof. Ze zitten wel eens alles kunststof. Ja. Maar je hebt nooit van de band op squalen van Spanninga, dat is achterluchten. Ja, wij wel. Ja? Rijdt achterlucht, ja zeker. Ja, Ja. Ik weet nog wel dat ik uit de kroeg kwam. En dan wou ik aanhouden, maar dan doe mijn achterlucht het net. En toen had Van der Tal, dat wie de veldwachter jaren, die hoort me ook. No, rijdt ze Spanninga. En jouw achterlucht doet het net. Nou ja, ik zei, tritsje waarschijnlijk net goed getroffen, boem. Maar ja, daar waar ik wel op onspritst. Reitse Spanninga, de bekende restauranthouder op en van het plein, die is net lang gekomen in het bedrijf van Paken. Ik hier niks meer achterlaten. Maar ik ben wel grutskop, maar ik hier er niks meer. Nee, maar het weer toch een familiebedrijf. Daar kwam je toch automatisch in te lonen? Ja, maar door het overlijden van mijn mem en door het overlijden van mijn heid, wien de kaarten natuurlijk al wat oorzaak geschud. En dat wie natuurlijk op een periode waarvan je zei van nou, dat wie ik net het meest florissante. Dus ja, die moeilijke tijd. En nou ja, het is gewoon knap dat het bedrijf er trots zetten is. Hij wil wat oors doet het onder verdeling tak aan, net zijn heid Jeppe in 22 storie. Daar heb ik een aandeel uitgekregen. En dat was voor mij een start om nieuwe dingen te doen. En ik ga andere dingen doen. Dus ik heb wel kansen gekregen. En die heb ik benutten gekend. Dankzij het familiebedrijf. Ooit wie het misschien niet gebeurd. Maar het weer nou het ging iets makkelijker. Je hebt naar de oude machines. Ze staan nog altijd op een jouwer. Maar de Spanninga's wisten ik wel dat een bedrijf vernaaien moest. Innoveren. Met de tijd meegaan. In 1921 werd het handelsregister ingevoerd. En ik meende, die cijfers zijn niet compleet, het percentage werd genoemd wel. Toen waren er ongeveer 4000 bedrijven werden ingeschreven. En toen in 1975 waren er van die 4000 bedrijven waren er nog 600 over. 15%. Alle andere bedrijven waren verdwenen. Dat was de dynamiek die je toen al had. En die dynamiek is alleen maar groter geworden. Ja, ik denk dat mijn neef Fijke, ik denk dat het sowieso heel belangrijk is dat er iemand aan het roer stond. Dat het heel belangrijk is. En dat het er heel goed in is met zijn huid en later heeft het zelf goed opgepakt. Fijke heeft goede mensen om hem te verzamelen. En wie mensen die zetten de goede dingen zakelijk goed deel. Ja, het kansen het er benut. Die kansen die er benut heeft, die ben goed uitpakt. Ik heb veel bedrijven moeten beoordelen en ik ken alle theorieën.
Als je mijn proefschrift leest, staan theorieën in. Als je die goed doorneemt, dan krijg ik zelfs hoofdpijn van nu. Zo moeilijk zijn ze dan. Maar ik paste ze niet toe. Ik ging door naar een onderneming, sprak met de directie, de burelen en vroeg dan of ik door het bedrijf mocht en zo. En dan kreeg je een indruk. En wat deed ik dan? Dan inventariseerde ik de sleutelfuncties binnen een onderneming. En dan, dat konden er 5 zijn, 10, 15. Grotere ondernemers om 20, 25. En dan keek ik wat voor kwaliteit erop zat. En als dat de 50% naderde of eronder zat, dan deed ik geen zaken met zo'n bedrijf. Dan zei ik dat bedrijf komt in een probleem. Kon je dat dan beoordelen? Dat dacht ik. Dus dan moet je maar een hele beetje stroom met een hele te dwaan. Dus wij gingen nou steeds meer eerst van een gloeilampje, toen naar een halogeenlampje en nu weer naar LED's, Light Emitting Diodes. Maar als je er echt maar in gang ging, het is maar een weerstandje, het is verder niks. En je hebt maar 0,6 watt. Maar als je met een aandeel echt weer naar je schrik je tapelaars. Zo volle jacht dat dus. Ja. Hier krijg je een hol van. Zet maar weer uit. Ja, dacht ik al. Maar ja, je moet er volgens de internationale normen moet je rondom zichtbaar wezen aan de achterkant bijvoorbeeld. Ja. En dan ben ik streng eisen voor kaplampen. En dan kan je bijvoorbeeld maar dit. Kan je natuurlijk. Dan zul je het rondom. Ja. En dan kun je mooi. En dat is een lenzensysteem. Ja, dus ik ben een set octronen die wij dan weer hebben. Want die voorsprong die je dan opbouwt door die techniek, die moet je natuurlijk wel behouden. En dat doen we door middel van technieken. Ja, die technieken worden dan weer toepast in producten. En dan krijg je bijvoorbeeld dit. Nou, zie nou zelf. Als je dat dan vergelijkt met... Ja, dit is ook mooi, hè, van Paken. Maar dit is toch... Ja, het is een heel verschil. Dit is ook mooi in zijn eigen soort. Ja. Maar als je dit dan zegt, de integratie. En dit krijgen we een upgrade, want we gaan die reflector die vervalt. En dan komt een integreerde reflector onder. Nou, daar betalen we ik waarom. Wat een business. Mooi spel, hè? En dat maar een lachje, een simpel achterlachje. Ik weet wel dat er op het kantoor een fiets stond. En dat de man samen heen en ik denk van ja, wat kunnen we hier nou nog aan doen? En dan wien natuurlijk de goede mensen, de hospers, hè? Echt de man die techniek hier. En denk van ja, wat staat er? En kan in klik, in 2 keer kan het iemand komen en makkelijk te monteren, et cetera, et cetera. Dus hun eigen research. En gewoon maar pure nuchterheid. Dus ja, gewoon heel goed. Aalhosper, hij wen het op de broek. Hij, maar Jedriks in Heidse wien de steunpilaren van het bedrijf Spanninga. Ze kon alles meidje. Dit had je heid naar maken? Dit heeft mijn hart maken, ja. Ja. Mijn ouderwetse bankwerkerij. Maar boerenbureaus en sleepbaar, dat in een boerenbureaus, maar ja, daar kan je dan een sleepsteentje op zetten en zo niet meer. Dus dit is wel waardevol. Dit is al handwerk. Ja. En dit staal, dat is dan, ik weet een van de Udehalm staalsoorten. We hebben dus wel een, nou misschien wat zien, wel, ik denk voor 12 staalsoorten van Udehalm, UHB. En dat de Zweedse staal, en dat gebruiken we altijd. En als we dan zo'n farm kleerden hier, dan moest die hudden worden. Maar dus voor elk achterlucht, elk soort achterlucht, moest weer een nieuwe vorm Ja, maken. en meerdere deze, want je moest een voortrekken, je moest een scherp slaan, je moest een gat erin brengen, verder bevestiging, je moest een omkappen. Nou, dat is het afval eromheen. Dus al die oren die moesten precies lik maken. Ja, maar je kan je nooit zien en denken, nee, zeggen. En dan is het al eigenlijk. Nee, die hebben alle keer die zijkant hier bijvoorbeeld, die zeggen, Ja. die met apart aanbrengen, want dit is lastend. Ja. En dit is anti-last. Dus dan wordt dat van de zijkant en dan omkant, dan die ik. En dat moest alle gemaakt. Dus daar heb ik weer 2 stempels voor. Links en rechts. Die vroeger al de duur werk dit aan. Ja, prachtig, maar een mooi werkstuk. Ja. Dus je tekenen dit al hier, en een stuk of 10 van die dingen. Ja. Maar waarom komt Tisse er dan uit? Nou, zie je, weet je, ik ben op mijn jeetje. Ik ben er heel goed. Ik zit in een familieverband en dus eigenlijk met een nieuw product ontwikkelen. Dat product wat we nou hebben draait net zo goed meer. Maar dan met een reerkapje komen, achterlucht compleet nieuw model. En nou zei, hoe snel er aan, die rommel gaat altijd stikken. Ik zei, oké, dat doen we dus wat aan. En dus die opmerking, die maken dat ik weer even op scherp zetten word. Ik zie het in de milieubeweging, dus ik zie er toch al wel wat naar duurzaamheid. En toen kwam ik, maar mijn hart, ik in conclave ging van, nou, hoe zullen we dit oplossen kennen? En toen ben ik uiteindelijk op gedachte gekomen, werk maar een profiel en net maar meer gram. Het bedrijf Spanninga maakt ik de bromfietsplaatsjes. Weet je hem nog wel? Die zitten dan achterop.
Eerst waren het alweer allerhande machines die dat doen moesten. En het moest eigenlijk één machine worden die het alles in één keer doen kon. Ja, en daar kwamen de man Hosper weer van de dijlucht. Eerst een sketchboek. Je bent eerst door de principes, dan komt de tekentafel. En dan komt de technische uitvoering en dan ga je proef draaien. Ja, maar dan komt de technische uitvoering. Maar zo'n schildje met Saronweg, die bestaat net op de wereld. Dus, dus dat moet je precies aan mij zien. Ja, maar als je begint een freesbank, begint een draaibank, begint een schaafbank, je in de baan bedrijf. En begint een filmmachine. Kortom, we beginnen alle arken om ditzelfde maatje. We hebben apart een freesbank gekocht om dit maatje te kunnen. Want dan moet je ook dus ook maar differentiaal verdelen, met je als het ware eigenlijk een mooi verdelenmaatje kennen. Maar het goede module dat het ook lekker draait natuurlijk. Als je altijd hekkert en stoekert, dan dus het moet eigenlijk feilloos draaien. Ja. Toen zei mijn hartje mij, zou hem draaien laten, het weer een beetje een 4 worden. Nou, ik zei ja. Nou, hij zei, ik weet net dat ik vannacht besliep om net draaien laten. Nou, ik zei, sliep ik net om wel draaien laten misschien. Maar moet nou dan maar wijzen. Nou, en toen hebben we het ding nou het weer verruwd muziek. Nou, toen ding het. Vol automatisch. En nou weten we dat we van 14 man in een maand gaan binnen. Dus je staat bij Hart van Vlier op zand met alle tussen verhalen. Dat doe je er net even aan. Vroeger die staat dan hier zo 4 man. Een plaatje kapt en dan komt dat je onder terug en dan is er 4 verschillende machines. Dat hebben we samengesteld. Hier een stempelhuis ervan maken. En de stempelhuizen hebben we zware eigenlijk een pers bij gekocht van de betreffende capaciteit, jet trekken en slagen en het met alle erin kennen. En hij hier zie je nou het resultaat van voortrekken, scherp slaan. Dan nemen we dat gaat erin ponzen voor de fitting. Dan is hier ook mooi strak en dan wordt er daar omkapt. Dat is dus 1, 2, 3, 4, 4 bewerkingen en hij komt dan uiteindelijk in de machine en dan is hij klaar. En dan komt het zo uit. Ja, dat is dan het product, ja. Dan is dit het kapje wat erbij komt. En nou, dit is een enorme machine ja, voor. Ja, nou kan je en dan wordt hij op een spuitbed laten. Ja. Dit is de bunker. Een bunker? Hier hebben wij onze gereedschap met brandvrij opbewaard. Als dit kwijt ben, dan komt alles te stilstand. Oh, okay. Nou, dat kunnen we net hebben. Nee. Dus. Hier zie je dus een hele soort gereedschap dat is voor onder de accentenpersen. Hier zie je hem. Aan deze wand zie je producten zouden we die maken. Nou, sommige we nog maken, sommige werden maken. Hier zie je bijvoorbeeld hoe het ware eigenlijk zo'n product gewoon opgebouwd wordt van een pegotje tot en maar een vierke wat dan ergens in achterrecht komt. Dit is voor de nummer 15 volgens mij, als ik het zo zie. Zo'n onnozel fietslampje, met een jochje en een kapje. Ja. Daar moet dus al je dit soort dingen van maken worden. Ja. Zo, dan is dit ook heel interessant om even te vertellen. Je zie je met lusken wat om de bellen heen komt, weet je misschien eigenlijk nooit van wie te willen. Ja. De Easy Ring, en die heb ik destijds dus ontwikkeld. En dan zie je met lusken van Roes Verstaal, hoe het ware eigenlijk dat ik werd, vormen werd, wat letterlijk eigenlijk helemaal weer als compleet product in die bellen komt. Ja, we hebben weer eigenlijk wel wijs met het feit dat mijn huid vroeger steeds en Spanning en al die mensen, die hebben vroeger een enorm soort bezigheden om. Dus je wil dat eigenlijk die geschiedenis wil je wel vasthouden. Ja. Ik heb wel vaak gezegd dat ik een ren fossiel ben wat dat betreft. Hè. Ja. Ik ga er net, ik zie toen ik destijds te druk om mij dat nieuwe systeem eigenlijk te maken. Ik heb het mezelf ouder in, want je dingen worden te draven van op andere manieren. En dan kan je die switch net maken, want dat kost te volle tijd. Nou, dan gaan we op een andere manier terug. En dan hebben we in de eerste aanname, dat is Jacob Vellinga, die is parallel aan mij, mijn nieuwe systeem. Dus we hebben gewoon 2 sporen beleid hand. En nu is het helemaal modern. Dus dat is voor mij voorbij. Maar net voor spanningen. Het zit nog altijd op jou. Hier zit wel het hart van het bedrijf, want hier zit de ontwikkeling. Hier komen die dingen, maar hier zitten de Willy Wortels. Ja. We hebben een fabriek in Nederland, een in Frankrijk. We 40 mensen werken. We hebben 2 in China. Normaal kunnen er zo'n 250 mensen werken. En we hebben al een van 40 man in Taiwan. De eerste kunststof achteraf kwam ik hier bij, dat was in 72. En dat leverde nou nog in lichte hoeveelheden. Maar dan ga ik hier uitrekenen hoeveel we daarvan maken hier. Maar dan kwam ik op 28 miljoen. Per jaar? Nee, vanuit waar zal dat in een achterasje. Dus ik denk dat we nou iets van tussen de 3 en 4 miljoen lichteenheden maken per jaar wereldwijd. Spanninga Bloedspanninga. Een naam van een familiebedrijf is vertrouwd. Ja, dat zie je verdwijnen. Kijk, de naam vasthouden was vroeger een vorm van identificatie. De man die de onderneming had opgericht,
die zag in zijn bedrijf ook het succes. En het succes van het bedrijf, dat straalde om hem af. En daardoor wou de band tussen de familie en het bedrijf wou hij ook handhaven. Dat leeft eigenlijk vandaag de dag veel minder. Dat zie je niet meer. Dat men met name nog steeds die naam erop wil hebben. Er zijn wel ondernemers die dat doen, maar dat zijn uitzonderingen. Wat zijn de nijdelen van een familiebedrijf? Ik zou het net weten. Nee. Ik ken het niet. Er zijn familiebedrijven in Friesland die in de tweede of de derde generatie wel de nederige problemen hebben. En daar ben ik... Ja, die het opeten. Ja, de eerste die bouwt het, de tweede maakt het grut en de derde die het op. Is vaak toch niet de situatie geweest. Het is eerder een kwestie van... ben je opgewassen tegen de veranderende economische tijd? Bezit je genoeg groeimogelijkheden, ingehouden winsten, eigen vermogenssituatie... om die groei, die schaalvergroting te volgen? Heb je familieleden die bereid zijn om aandelen aan te houden... en bij wijze van spreken alleen maar geld op toe te leggen... omdat ze vermogensbelasting erover moesten betalen? Het is een hiding place, hè? Dus je moest het ook nog echt weten. Er staat een bord bij de dik, heb een hide ontworpen trouwens. En iedereen die er voorbij die denkt bij hemzelf van Spanningen... oh ja, nou, die wijn hier zeker. Nou, het is wat oors als een naamplaatsje, want het is echt een bedroef. Een mens wil toch altijd graag vertellen wat er had, wat er doet, wat er maakt. Ja. Ja, maar je hoeft net altijd in alle centen letten. De meesten die werken, dat is ook wat leuker van dit bedrijf. We hebben heel weinig verloop. Dus ja, we zijn een verste ploeg. En wij vielen hier dus happy bij. En wij hoeven net zo op een voorgrond te treden. Ja. Niet echt bekend. Maar wat ik ergens in de meeste zeg van ik ben Raadse Spanningen. En dan vraag je wat er oudere mensen vooral van wie best hier? Best hier van de achterluchten of best hier van de ring? Ik zeg van de achterluchten. Oh, van jij bananen zeker. Hoor nou. Wat is er eenvoudiger dan een achterlucht? Ja, dat denkt iedereen, ja. Maar om mijn 0,1 ampère stroomsterkte helemaal rondom aan de achterkant. Nou ja, je hebt het ze krijgt zelfs jongen. Ik denk een paar had ze dat nooit dacht hier.